Maar luister, maat van mij aan het bellen. Ik moet er echt van terug. Maat neemt dat. Kijk het. Letter, spetter. Oh, ik heb jou dit zelf op de gehouden. Zo. Ik ga leven, jongen. Oh. Even zien wat die kuthoen is. Hey, ben ik... Zo, de bliksem. Oh. Nou zo, wie ben er? En die bekeuring is voor die vriend. Ik zal een bentje. Kom je wel in mij? Nou, kom maar in. Ik hoor de radio. Ondergang. Maak de mond aan. Ik weet het niet. Is hij eerst nog voor de best of zo? De Masters of Hardcore in Amsterdam? Ja, valt mee wel. Nee, zijn boem boem. Domme, dat is het. Wat is het dan nou? Vertel het mij, ik kan er horen. Ja. Zou we vers GHB-rommel gaan drinken donderen? Ze zal lekker nog wat zwanger werden. Ook een bouwt ik nou hoor. Kan ze niet helpen? We weten net wat we ermee aan moeten. Dat hier niet hebben betekenen, maten. Wie werkt zet erop? Nee. Heikel. Mooi. Zo de blik.